Yo mensen, van Verwacht Gehoord, welkom weer terug bij een nieuwe aflevering van The Sims 3, hier op Verwacht Gehoord. Ja, nou ja, welkom weer terug allemaal. We gaan gewoon weer lekker beginnen met een nieuwe aflevering van The Sims 3. Op dit moment zijn ze allebei aan het werk, volgens mij. Ze zijn bezig met de tweede werkdag en ik ben benieuwd wat ze ervan bakken. Ik hoop ook dat ze wat meer geld verdienen, wat goed geld verdienen. Momenteel is de thuissituatie niet echt al te best. Hier is een beetje een vies gasfornuis. En daar staat een douche uit te lekken. Douche uit te lekken. En ze zijn nu aan het werk. Wow, wat gebeurt er met het spel? Toch niet zoals de vorige, hè? Nou, gelukkig niet. We gaan even bij hun kijken. Ze zijn natuurlijk aan het werk. Er zijn een paar dingen die vandaag moeten gebeuren, want Wessel heeft mij aangesproken. En die zei dat hij zijn haar niet goed vond. Hij zei dat hij zijn haar wat meer bruiner wou hebben. Hij wou zijn haar wat meer bruiner. Volgens mij wou hij het ook een beetje in een andere stijl hebben. Dus we zouden gaan kijken wat we voor hem kunnen doen. Zo te zien zijn de scholen uit, want wie staat daar nou weer, joh? Cornelia van de Kerkhof. De Kerkhof. Het is het Kerkhof. En ze zijn hier met z'n allen. Ik vind het er een beetje een heks, hoor. Zullen dat ik het zeg, maar ik vind het er een beetje een heks. We gaan even naar huis. Denk ik, ja. Want verder heb ik toch niet echt veel te doen wanneer zij op het werk zijn. Wanneer wat wil hij eigenlijk worden? De superster acteur. Er zit alleen geen filmset hier in de stad. Misschien dat hij misschien later nog wel moeten doen. Want ik zat dat Wessel dit wil doen. Maar als hij een superster acteur wil zijn. Dan moet er natuurlijk wel ergens een filmstudio in de stad zijn. En nu moeten we dan even gaan bouwen op een plek. Ik denk misschien hier of zo. Of... geen idee. Ik weet trouwens niet eens hoe groot zo'n filmstudio is. Je kan dat via wereld editen. Zo kan je het allemaal bewerken. Maar ik weet niet hoe het moet. En ik weet wel hoe het moet, maar waarschijnlijk doe ik dat wel even buiten de opnames om een keertje. Dat is natuurlijk wel het leukst. Anders dan moeten jullie er naar kijken en dan heb ik niet veel zin in. Jullie willen gewoon zien hoe Wessel en hoe Sienne hun leven leiden hier op de Sims. Wat is dit allemaal? Dit is een... oh, een fruitzaakje, dat is gezellig. Hier is wel iemand, een politie trouwens. Hij lijkt best wel op een crimineel. Hij lijkt op een crimineel en hij lijkt op een agent. Het is echt leuk dat zij nu een leuke conversatie hebben met elkaar. Iemand die denkt... Petje af. Iedereen zit buiten zijn huiswerk. Dat is echt gewoon grappig. Wie is daar? Oké, iemand die werkt is blijkbaar daar. In de... hoe heet zo'n ding? In het lab. We gaan even kijken wat hun behoeften zijn op dit moment. Wessel die heeft niet veel behoeften. Die gaat wel even... zijn eten gaat wel even, ik doe hem even doorspoelen. Zijn eten gaat wel snel omlaag. En plezier ook wel snel en energie ook wel snel. En Sienne die heeft weinig plezier. Die is nu gewoon je werk aan het doen. Terwijl ze is trouwens een beetje overwerkt. Overwerkt, gestrest. Dat is niet leuk. Sienne heeft maar €126 verdiend. Wessel ook. Dat is erg vreemd. Maar ja, het zij het zo. Eens kijken hoor. Ze moet hier zometeen kunnen eten. Maar eerst ga ik Sienne TV laten kijken. En ga ik Wessel dit laten repareren. Als hij dat kan. En dan ga ik Wessel dit schoon laten maken. Ik weet dat ze allebei een beetje gestrest zijn, gespannen. Maar ja, ik laat ze zo even doen. Want hij is gespannen, dat zei ik al. En zij... ook gespannen. Oh, nou, inmiddels gaat het weer beter. Hoe gaat het met Wessel? Gestrest. Lukt dat niet? Volgens mij gaat het niet zo goed. We bellen wel een reparateur. Ik weet, we hebben niet zoveel geld. We hebben €999. Dat is echt net geen 1000. Die reparateur die komt er zo aan. Wessel, dat heeft geen zin. Want er komen steeds meer plasjes bij. Dus... ga jij maar eens even kijken. Wat nou als jullie allebei... kijk, nu gaat het alweer een stuk beter. Wat nou als jullie naar een keukenprogramma gaan kijken? Dan gaat tenminste je skill zo nog wel een beetje van omhoog. Dus daar ben ik blij mee.
Die reparateur moet ook wel een beetje snel langskomen, want we krijgen vermoeidheid en we krijgen honger. Dus, nou weet je, Sienna, het is leuk voor je, maar jij gaat pasta carbonara proberen te maken, Sienna. Ga dat maar even doen. Ik kan Sienna even gaan koken, want het is midden in de nacht en we hebben vreselijk honger, dus alsjeblieft. Trouwens, moeten we volgende dag werken. Waar staat dat? Nee, woensdag hoeven we niet te werken. Nou, dat is mooi. Dan hebben we dus morgen een vrije dag. Nou, die is dus weg. Dat is ook mooi. Dan kan Wessel kan dit allemaal gaan opdweilen terwijl Sienna bezig is met koken. Oh, die gaat weg. De tv mag uit. Ja, kijk. Gaat prima het huishouden. Dus Sienna is aan het koken, maar de kookplaat moet eigenlijk ook nog worden opgeruimd. Maar goed. Wessel gaat een bord pakken zometeen. En Sienna gaat dit zometeen schoonmaken. Kijk jongens, dit gaat prima. Sienna is al aan het eten terwijl Wessel nog aan het dweilen is. Maakt niet uit. Wat is dus de kwaliteit? Normaal. Nou ja, Sienna is nog niet zo hoog in koken, dus ik kan me voorstellen. Oké, Sienna slaapt al. Ik weet het, Wessel, ik weet het. Nou, laat je bord maar staan. Ik vind het helemaal prima. De pasta carbonara gaat zo meteen bederven, dus die gaan we even in de koelkast stoppen. En als Wessel morgen, kijk, moet de pasta carbonara worden opgeruimd. En ik zou het zien, stinkt de koelkast ook erg, dus die moet ook worden gedaan. Gelukkig hebben we een vrije dag, dus kunnen we genieten ervan. En dan kunnen we tenminste ook even kunnen we gelijk Wessels uiterlijk aanpassen, want dat wil hij graag. En hij wil naar de, en we gaan ze gewoon even lekker naar het gewoon in het dorp sturen of in de stad, weet ik wel wat het is. Wat zit eigenlijk voor ding? Ik zie het nu al de hele tijd. Ik zie het nu echt al een paar afleveringen staan. Maar ik heb geen idee wat het nou precies is. Is er een rekening binnengekomen? Nee, is er nog niet. Gelukkig, zometeen komt de postbode waarschijnlijk wel. Dus die gaat dan. Ja, daar is de postbode. Nou, oké. Geen rekening. Dat zijn mooi. Dat is mooi trouwens. We gaan ze uit bed gooien. Ik weet dat ze nog een beetje moe zijn. Maar dat gaan we wel doen. Wat nou als Sienna, even kijken hoor, Sienna gaat bedorven voedsel opruimen en die gaat een ontbijt opdienen. Jij gaat pannenkoeken maken, Sienna. How about that? Dan kan Wessel gelijk gaan douchen en naar de wc. Zo. Kijk, gaat Sienna lekker koken, dan gaat Wessel onder de douche. En zo meteen gaat Sienna even dat bord afwassen. Nou, ik weet trouwens niet eens hoe lang de pannenkoeken maken duurt. Kijk, als dat best wel lang duurt, dan je kunt Wessel het best laten doen. Dat is opruimen. Nou, Wessel, ruim maar op. Ligt er voor de rest nog iets in de koelkast wat bedorven kan raken? Niet echt. Wat zit erin? Tofu. Waarom? Niemand is vegetarisch hier. Jij gaat het weeknieuws maar even lezen. Ga jij maar even lezen. Is prima. Oh, trouwens, nee, jij moet deze lezen, Wessel. Oh, jij moet die lezen. Je hebt nog een prima boek. Die moet je uit hebben voor je werk. Trouwens, stop maar weer ermee, want huishouden aan tafel roepen. Ga maar. Kijk, dan kunnen jullie eindelijk een keer samen aan het ontbijt op jullie vrije dag. Vinden jullie dat niet wat? Nou, Wessel kan zo meteen. Sienna gaat zo meteen omkleden. Die gaat alledaags aantrekken. En dan gaat Wessel. Ga ik zijn uiterlijk even laten veranderen. Toespraak oefende wat. Look veranderen. Kijk. Oh, kijk. Opent gelijk een volgend scherm. Gaan we even kijken wat voor haar we Wessel gaan geven dit keer. Okay, dit is Wessel van dat ik heel dichtbij. Dat is heel raar. Make-up. Lol. We gaan Wessel geen make-up geven, neem ik aan. Wessel. Jij moet trouwens eerst even omkleden, zie ik nu. Sorry, ja, doe maar. Voordat we je gaan laten verkleden, of tenminste je haar gaan veranderen, moet je eerst omgekleed zijn. Want daar heb ik namelijk ervaringen mee met de Sims. Outfit uitkiezen, alledaags. Waarom ga jij dit niet even in de koelkast stoppen? Nou, trouwens, dat doe ik zelf al, dus maakt het uit. Dan helemaal gewoon lekker tv kijken. Ja, zo, prima. Oké. Okay. Ik snap dat jullie heel graag iets willen doen samen. Dat kan ook best, want ik ga jullie zo meteen naar het park sturen.
om iets te gaan doen samen. Ik ga even kijken. Wessel wou zijn haarkleur anders hebben. Ik ga even wat de betere haarkleur voor hem zoeken. Iets meer wat Wessel is. Ik zie het niet echt. Iets minder bruin volgens mij. Oh, dan wordt het heel rood. Ik heb geen idee hoe Wessels haar er eigenlijk uitziet, jongens. Excuseer mij. Maak het even iets lichter. Die maken we ook even iets lichter en dan vind ik het best. Nou, oké. Als Wessel het er nu niet mee eens is, dan kan hij lekker de pot op. Dan zegt hij maar tegen me en anders dan... Vind ik het wel best, wat voor haar die dan wil. Nou, Wessel heeft nu een andere... Oh, Wessel heeft nu een andere kleur. Even kijken, hoe slecht slapen. Wessel heeft slecht slapen, denk ik. Zegt hij in ieder geval. Nou, intussen dat we gaan nu naar het park sturen. Even kijken hoor, waar gaan ze naartoe? Gewoon naar het stadspark. Stadspark bezoeken met Sienne. Nou, lijkt me weer prima. Gaan we lekker samen naar het stadspark. Veel plezier, jullie hebben toch een vrije dag. Nou, terwijl zij naar het park gaan, ga ik van jullie afscheid nemen, dames en heren. Bedankt voor het kijken. Ik zie jullie allemaal de volgende keer weer terug bij een nieuwe aflevering van The Sims 3. Vergeet niet te liken, vergeet niet te abonneren en... Laters!